Dit is al de derde keer dat hij bloedneus heeft. Ja. Is dit bijna of zo? Ik ga morgen mijn ogen laten doen. Kijk nou. Maar het is wel de lekkerste. Sneller! I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found out I'd fallen for you. Zo, een hele goede dag en welkom bij een nieuwe weekvlog. Het is maandag en het is ook meteen maandagavond, you guys. Want ik had echt een mega kater vandaag. Dat is echt gewoon bizar. Zo'n hoofdpijn. Ik was helemaal uitgedroogd. Het was gewoon echt. Ik ben ook veel te oud, word ik voor dit soort dingen. Ik kan het allemaal niet. Ik weet ook niet waarom denk ik altijd dat ik dit soort dingen kan. En dan op een gegeven moment, de ochtend, denk ik, oh, why? Why? Waarom heb ik dat zo weer gedaan? Waarom ben ik weer all the way gegaan? Maar ja, shit happens, hè. Dus ja, ik ben al meteen helemaal rood. Ik ga dus nu keihard pitten, want ik heb vandaag echt geen moer gedaan. Niks, nothing, niks, nakkers, nada. Nu gewoon lekker op vuile bed. Dan ben ik morgen weer helemaal fris en fruitig. Joepa. Kijk dit nou. Goedemorgen. Het is vandaag dinsdag. En het sneeuwt. Ik heb heel veel dingen op de planning staan vandaag. Allemaal leuke dingen. En quality time met Telesha. Maar het sneeuwt echt als een malle. Ik ga nu snel de jongens ophalen, want ik ben weer laat en ik moet door de sneeuw. Wat is sneeuw, hè? Het is zwaar. Is het zwaar, maar ik moet ook lopen. Nee, ik heb pijn. Kom, nog een stukje, we zijn bijna thuis. Wow, glijden. Ja. Hi. Hoi. Hey. Ik had ook de slee mee moeten nemen. Oh, hij gaat op je gooien! Ja, ik heb jou! A few inches later. Zo, wij gaan vanavond met Billy Holland 2. Ja, die film gaan wij kijken. We gaan eerst sushi eten. En dan gaan we samen lekker gezellig naar de bioscoop. Verdwijnt helemaal in die muur achter je. Met die trui aan. Ik wist niet dat er zoveel tempura's zijn. Is dit bijna of zo? Nee, cranberry sap heb je toch besteld? Ja. Dat is cranberry sap. Moet ik eerst proeven? Dus, ja. Anders geeft ze het niet hoor. Dit heb ik besteld. Deze zijn echt zo lekker. Die, hoe heet het ook wat erin zit, Nick? Tofu. Oh, wauw. Deze word jij weer verwend. Een stukje fruit van jou. Jij mag mijn die en die. Oh jeetje, dat is veel. Wat hè? Create your ice cream. Oh, kan je zelf maken. Maar ik hoef geen ijs nu, ik heb het doodkoud. Oh, dit mag jij wel. Om te eten. Zo, wij zitten lekker in de love seat. Oh, ik heb het wel heel koud. Hoe laat is het eigenlijk? Volgens mij zijn we veel te vroeg. We hebben nog een kwartier. Ja, 10 voor. 10 voor wat? 10 voor 12. Nou, even serieus nou. Wat denk je? Weet ik niet, maar ik wist. Waar begint de film? Dat weet ik ook niet meer. 7:30? 7:00. 7:00. Oké, dus wat was, hoe laat is het nou? 7:50. 7:50. Ja. Oh, dus nog 10 minuten. Dat had je ook meteen kunnen zeggen, toch? Jesus Christ. In het midden? Kan ik ook vind even nou niet... Jij mag niet eten, wat doe je nou? Dit mag ik toch wel? Morgen ga ik meesporten, hè, weer. Met jullie mannen. Zet hem hier nu. Ja. Zo, een hele goede morgen. Het is vandaag woensdag. Ik heb net gesport. Ik heb net alles gedaan.
is echt super lekker weer. Ik sport nu sinds kort samen met Nick, dus dat is ook wel fijn. Hij heeft echt die motivatie, die boost. Ik ga nu even lekker oatmeal. Nee. Oats. Wacht, nee. Oats in die oven of zoiets. I don't know. Ik weet niet meer wat voor receptje het is. Maar het zag er in ieder geval super lekker uit. Die ga ik nu maken. Vandaag komen mijn nieuwe haarproducten binnen. Ik zie wel wat de dag me brengt. Ik hou meer van dat soort dagen. Dat je gewoon niet weet wat de dag je brengt. En dat je het gewoon ziet. Net zo handig. Ik ga nu snel de keuken in om mijn dingen te maken. Want ik heb mega honger. Oké, nu heb ik de bananen met walnoten gecrunched. En die gaan dus allemaal hier bij de havermouten. Havermouten? Gaan bij de havermouten. Ja, doing this shit net. Oké, dit gaat er zo. Hup, paté. Eeny, meeny, beetje veel van dit. I love me some sweetness. Het ruikt wel echt super lekker. Echt ellende. Oké. De blauwe besjes er doorheen. Die ga ik eerst even wassen. Wassen. Oh, kijk nou hoe mooi. Het ziet er toch echt lovely uit. Hij gaat nu de oven in. En dan laat ik hem lekker even krokant worden aan de bovenkant. En dan ga ik het lekker met yoghurt opeten. Ik heb er dus nu net kaneel in gedaan. Amandelmel. Bessen, blauwe bessen. Gehakte banaan. Wat nog meer? Walnoten. En natuurlijk de havermout. Dus ja, ik vind dat krokante. Maar dat geeft toch een extra... Oh, oeh. Een extra. Oh my god. Dat extra. Het zit erin. Nu moet ik alleen dit nog doen. Waar ik zo geen zin in heb. Oeh, het ruikt echt zo lekker in mijn keuken. Ik denk dat ik hem nog heel even wat langer laat. Zo, ik ben klaar. En ik ga nu lekker eten. Het is niet de meest mooie bord die ik ooit gepleet heb. Maar het is wel de lekkerste. Lekker, lekker, lekker. Ik heb een beetje sojayoghurt erbij gedaan. Ik heb er een beetje chiazaad op gedaan. Ja, nu ga ik gewoon lekker happen. Een beetje eroverheen. En het heeft echt een harde... Oh, het ruikt heerlijk. Mijn ogen voelen me aan. Vind je het lekker? Ik heb geluk, want hij is volgens mij nog lekker warm. Vind je hem ook lekker, mijn vis? Mam. Ja? Je kan ergens glijden. Kijk mijn broek. Wat is er gebeurd dan? Nee, ik ging nu uit het. Nou, het is zo iets heel glad. En toen... Wat is dat, man? Bij zijn neusje. Heb je nou weer bloedneus? Wat heb je nou de hele tijd bij je neus? Dit is al de derde keer dat hij bloedneus heeft. Ja. Tada! Openmaken. Mag ik een schaar? Altijd van je afsnijden. Aan de kant. Yeah! Voor mama de haren. Oh, ik ben zo blij. En deze ook. Ik had dus echt zoveel reviews gezien hierover. En ik ben hier heel erg ladies over. En omdat ik mijn haar verf, blond, zijn mijn krullen echt heel erg dood gegaan. Ik had vroeger echt zo bos. Echt dat, ik hoefde er niks aan te doen. Het zat al gewoon helemaal in de krul. Tijd is dat echt niet meer zo. Ik ga ook stoppen met blonderen. Het is echt slecht voor je haar. Ik heb het zo koud. Hey, het is vandaag donderdag. Ja, donderdag. Ik ben hier lekker met Memphis. Ze zijn al lekker voor school. Ik heb het vandaag al de hele dag koud. Ik weet niet wat het is. Ik word maar niet warm. Ik heb al gedoucht. Ik heb al trui aangedaan. 10 sokken over elkaar heen aan. En ik word maar niet warm. Ik word er helemaal gek van. Ik weet ook niet wat ik er nog meer aan kan doen. Om het soort van warm te krijgen. Ik denk dat ik daar maar nog een keer ga douchen. Om mezelf op te warmen. Want dit is echt geen doen. Six and a half hours later. Wij gaan slaapjes doen. Ik ga plassen. Vanmiddag heb ik van sokken. Ja, is goed. Ga nu maar lekker even je dingen. Ja. Wat dan? Ga dan naar de wc eerst. Hé, hey, mijn visje. Ja? Ga dan naar de wc. Ja, ik kom. Ga jou pakken.
Nee, hij is buiten. Sneeuwpop is buiten. Sneeuwpop. Kom eraan. Oké, okay, nou schiet op dan, want ik wacht hier op je. Kom aan, hup, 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 chop, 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 chop. Sneller. Pak Jessie. Schiet op, we gaan een boekje lezen. Je hebt Jessie gevonden. Nou, kom. Ik ga er zitten. Ga maar liggen. Ga ook zitten. Ga je ook zitten? Ja. Vind met ik ook de mama. Goed. Met mama, ja. Zo, ik kan niet zien. Kan je niet zien? Zo. Nee. Kan zo. Nee, zo. Kijk, zo. Ja. Oh. En die grote blauwe vogel. Kijk wie even. Is dat? 1, 2, 3, 4. Ja, goed zo. Kijk. Dat is de zon. De zon van me kijken. En toen, kijk, dat is een broccoliboom. Een broccoliboom? En, ja, dat moet zo. Moet dat zo? Ja. Slaap lekker. Slaap lekker. Hou van jou. Hou van jou. Tot morgen. Tot morgen. Kusje. Neusje. Oké, maar ik keek het al en precies Ernie Bert. Nee, super Ernie Bert. Oké, slaap lekker. Doei, tot ziens. Doei, doei. Doei, doei. A few inches later. Oh my god. Haal het eraf. Ik wil het wel nog eventjes heel snel even terugkomen. Het feit dat ik gewoon de hele dag al freaking koud heb. Ik heb ook een beetje een dipje of zo. Ik weet niet, ik zit niet lekker in mijn hum. Ik weet ook niet waarom. Soms heb ik dat wel eens. Dan ben ik gewoon een beetje sad of zo. En dan weet ik niet waarom. Ik denk ook dat ik nu gewoon naar bed ga en ja, morgen gewoon weer een hele leuke en mooie en super dag heb. Want nu ben ik echt chagrijnig erdoor geworden. Ja, dat eigenlijk. Ik weet niet. Ik weet niet wat er met me aan de hand is hoor. Ik ben gewoon verdrietig. En ik weet niet waarom. Een hele goede morgen. Ik heb het zo koud. Oh my god. Het is vandaag vrijdag. Yes. Ik ga nu lekker even sporten met Nick samen. Ik voel me al een stuk beter. Gisteren zat ik een beetje in een dipje. Ik heb het wel echt nog steeds meegekoud. Maar ja, het sporten gaat me echt wel weer lekker even goed doen. Ik voelde me gewoon echt een beetje somber, grauw. Of er een donderbui boven mijn hoofd zat de hele dag. Maar ja, nu gaat het in ieder geval een stuk beter. Nick is even de jongens naar school brengen. Ja, naar binnen brengen. Dus even snel met de auto gaan. Echt vet lazy. Maar het sneeuwt zo erg. En het is, ik zei tegen Nick, nou ik ga wel sporten, maar dan gaan we wel echt met de auto hoor. Ik heb alleen een banaan gegeten, dus dat is ook niet echt heel erg handig voor mij. I know. Ik maak wel eens vaker van dat soort amazeballs keuzes. Like not, nee. Ik overleef wel. Ik heb trouwens nog zo'n mega spierpijn in mijn kont van de vorige keer. Oh, nee, dat valt ook wel mee. Ik overdrijf. Nee, ik overdrijf niet. Het is medium light. Medium high. Ergens daarin zit mijn pijngrens, ja. Ja, ik moet wel een beetje stoer blijven doen natuurlijk. Want ik denk iedereen dat ik een hele lage pijngrens heb. En dat is niet de bedoeling. Oké, ik ben net klaar. Ik ben echt helemaal kapot. Helemaal gesloopt gewoon. Ben je ook gesloopt? Ja, best. Wat ben je nu aan het doen dan? Six and a half hours later. Ik ben nu lekker thuis. We hebben even verf gehaald voor de trap. Want die gaan we morgen doen. Schuren en we proberen hem te verven. Want dat werd echt tijd. Echt serieus. Nick is even de jongens aan doen. Ik ga nu lekker met Zeeuwen naar buiten. Zoals je hoort boven. En daarna gaan we lekker even Jurassic Park 2 kijken. Oh my god. Goedemorgen en welkom bij een nieuwe dag. Het is vandaag zaterdag en wij gaan de trap doen. Yes, yes, finally, eindelijk. Alessia heeft net cake gemaakt. Ik ga naar bed. Ga je naar bed? Oké, okay, zo ziet hij er dus nu uit. Echt lelijk, hè? Het ziet er echt heel vies gewoon uit. Kom, kom snel kijken wat we in de oven hebben. Kijk, kom.
Waar zijn je sokken trouwens? Wat hebben we hier in de oven? Ga kijken. Ga nou gewoon op je broer staan. 1, 2, 3. Wat is dat? Een cake. Een cake? We gaan lekker cake eten. We gaan lekker cake eten. Nou, wat een mooi kunstwerk heb ik gemaakt. Om het verf op te zetten. Ik zou helemaal bovenin op zolder toch beginnen. Ja, dat bedoel ik. Maar ik denk dat dit niet genoeg is. Maar je doet het zo goed. Nee, ik hoor geen bal van. Maar mag ik dus alleen op de kruisjes lopen of niet op de kruisjes lopen? Op de kruisjes lopen. Oké, op de kruisjes lopen. Een hele goede morgen. Het is zondag vandaag. De jongens zijn bezig met de trap. En ik ben net wakker. Ik ben echt heel schandalig laat wakker geworden. Ik ga morgen mijn ogen laten doen. Ik ben zo super zenuwachtig nu. Ik denk dat ik vannacht gewoon niet kan slapen ervan. Ik ben echt heel erg blij als ze gedaan zijn. Oh my god. Mijn moeder komt zo lekker op de jongens passen. Omdat ik morgen niet zoveel kan. Volgens mij moest ik 2 dagen rust houden voor mijn ogen. En mocht ik echt niet bukken en weet ik veel wat. Dus vandaar. Ik ga het nu lekker even ontbijten. Chillax. Gisteren had ik niet meer. Ik heb volgens mij deze week niet zoveel gevlogd. Gisteren gingen we heel die trap schuren. Dat was echt mega lawaai. Project nummer 1 wat op de to-do-list staat. Er zijn nog heel veel andere projecten. Wat er op de to-do-list staat. Kijk nou, dit lijkt me echt lekker pompoensoep. En zo'n smoothie bowl strawberry. Nou, eigenlijk helemaal niet zoveel meer gedaan. Alleen de trap en dat was het. Ik ga nu lekker pitten. Ik ben hartstikke moe. Ik zie jullie volgende week bij mijn nieuwe weekvlog. Want dan heb ik mijn oogjes gedaan. Yay! Super spannend. Ik heb er super veel zin in. Vergeet niet te abonneren en duimpje omhoog te geven. En dan zie ik jullie... wanneer ook weer? Vrijdag. Bij een nieuwe video. Dan heb ik weer een nieuwe video. Ik hoop trouwens dat ik vrijdag een nieuwe video heb. Want met mijn ogen doen... Kom ik nog op terug. In ieder geval, slaap lekker. Doei doeg!